is hij dan? Oh, goed hoor. Prima. Adam, zet hem op. Fijne wedstrijd. Zoek hem op. Adam, kom wat dichterbij. Adam. Komen. Heel goed. Juist. Adam, je kan veel beter, jongen. Je voetbalt als een krant. Kom op. Ik hou van je. Let op. Hou hem in de gaten. Kijk ook naast je, jongens. Adam!